Hier zou het komen matten, de nieuwe multifunctionele accommodatie van Jistrum. Een dorpshuis, de squallen en de verskate vereniging zullen hier alle jaar een plakje krijgen matten. De orende zij hier binnen het plan betocht en uitwerken. Dat is intussen vieren wij in de kleer. En nu zal er troppakt worden matten. We hebben een financieel plan, we hebben een tekening. De architect had een heel mooie tekening maken. En we zijn eigenlijk nog in de eindfase van ons haalbaarheidsonderzoek. En we zijn eigenlijk wel klaar om de volgende stap te zetten om het verder uit te werken. Subsidies om te vregen en ik verder met de verenigingen importeren om te zien hoe we het verder invullen gaan. Dus we zijn eigenlijk wel klaar voor de volgende stap. Maar 2 weken geleden kwam de gemeente mij min nice. Het college had de plan voor het MFA in Jistrum voor eerst in de ijskast zet. De plannen in Jistrum binnen een zo verder als het gemeentelijk beleid, waarbij gelijks vastgoed en wenningbouw. De kinderen dus net troppakt worden. En dat kwam voor Jistrum als een vervelende verrassing. Het komt ook vanwege de reden dat de ambtenaren vanaf de start eigenlijk al betrokken zijn in dit proces. Dus we gaan de ambtenaren al meenemen, ze weten hoe ver al in het proces wien. Dus het was voor ons wel een verrassing dat nou dit in op het paard kwam. Er zitten nevens het dorp ook nogal wat risico's aan, had het college het project vooruitscoot. De grootste pinen zitten bij de squallen in Jistrum, de Graaide. Die had op korte termijn verlet van extra romte, omdat het al ben op dit stuit alleen maar neemt. We zijn 2 jaar terug gefuseerd, het is het tweede schooljaar dat we samen zijn. We hadden verwacht dat er krimp zou zijn, alleen die blijft uit en we groeien daartegen. En zeker in de onderbouw worden de groepen steeds groter. En we komen gewoon ruimte tekort. Wat de squallen onbelangt, kunnen naar je locatie er net rap genoeg komen. Maar er binnen ook andere risico's van de helderheid van het MFA als het proces nou te lang stopzet wordt. De verenigingen zijn nou Safir, dat ze zeggen van goh, wie wil maar van samenwerken. En het risico is nou dat de verenigingen toch denken van ja, er is geen perspectief, dus misschien maar we toch naar alternatieven zien. En er is zelfs een vereniging die ons zei dat van misschien maar we moeten het dorp toch naar een locatie zien. De gemeente Tietje Extra Deal jouwt aan dat het wel de bedoeling is dat de plan van het MFA de komende tijd teruggaan. Nevens de wethouder is het besluit van het college geen afstel, maar had de gemeente nog wat werk te doen. We moeten het komende jaar hier gewoon broeken om de laatste eindjes duidelijk te krijgen. En dan luidt het denk ik gewoon een verder uitwerkenplan in juni of juli. En op dat moment heb ik duidelijk hoe de rieën op een aantal terreinen het hebben. En dan kunnen wij gewoon weer verder met de planvorming. In Jistrum hoop je ze dat er de komende tijd alsnog stappen zet worden. Het dorp wil de gemeente hier mij klam vreegje om het project met het orenbeleid oprinnen te litten. Om Jistrum als een soort voorbeeld, een soort paralleltraject erin te litten, om dit traject tot uitvoering te brengen. Het is een heel mooi idee om het beleid op maatschappelijk vastgoed op te stellen, maar broek dan Jistrum als een soort voorbeeld. Dat er een nieuwe centraal plak komen moet, daar is het dorp het wel in is. En als het onder squallen leidt, kan het MFA in Jistrum er net rap genoeg komen. Zeker gezien het ruimtegebrek, daar zullen we toch op de korte termijn een oplossing voor moeten vinden.